Limburg is een provincie wat bekend staat om de natuur en cultuur. En bij de natuur, daar waren natuurlijk ook de dieren. En niet alleen de dieren die vier allemaal gewend zijn. Nee, Limburg heeft namelijk ook heel veel wilde dieren. En dan denk je, ja, misschien in het Gaaienpark. Nee, ook bij jullie in de tuin, want het bewijs is geleverd door Frank Heijnen. Want Frank, welkom. Dit hebben ze een 20-delige reeks geschreven over Limburg is wilder dan je denkt. Maar hoe wild is Limburg dan? Nou, in ieder geval steeds wilder, want het is toch wel, Europa breidt zich toch wel ontwikkeling dat er toch wel meer aandacht voor natuur komt. Maar het is niet alleen maar meer lastig zoals vroeger, dat het allemaal moet weken voor economische belangen en dat soort dingen. Dus. Want wat komen we allemaal te weten uit de reeks? Van Limburg is wilder dan je denkt? Ja, kijk, het is normaal wilde natuur, wilde dieren, dat wordt altijd geassocieerd met Afrika en andere verre exotische oorden. Maar het doel van de reeks is eigenlijk min of meer om te laten zien dat er in Limburg toch ook best wel veel moois in bijzonder als Veurkamp. Wat ze misschien niet op het eerste gezicht direct zoals verwachten. Altijd. En wat is die bintenis zelf met de Limburgse natuur? Ja, we hebben sowieso al van jongs af aan een enorme natuurliefhebber. Dus eigenlijk van kinds af aan al heb ik al met scouting. Dat vond ik al geweldig voor in de bos te zitten en op zoek te gaan naar hagedisjes en kikkers en padden en dat soort spullen. Ja. Daar hebben ze zo'n 20-delige reeks over gemaakt. Wat zijn nu dieren wat nu echt typisch in de Limburgse natuur voorkomen, wat we allemaal kennen? Wat hoort bij Limburg? Ja, er zijn natuurlijk allerlei bekende soorten zoals buizerd en vos en das en ree. Die zie je natuurlijk wel, als ze een beetje de overheid zie je die geregeld als ze op de goede tijdschip eens kijken. Ook. Ja. Maar dat is ook een hele reeks diersoorten die minder zeker zijn, die mensen minder gewoon bij Limburg zo associëren, denk ik. Je hebt gewoon eens naar een aantal foto's kijken. Dan mag je eens vertellen wat we hier zien. Ja, dat is een hazelmuis. Dat is de eerste, dat is een heel uniek diertje voor Limburg. Want ik heb alleen maar in Zuid-Limburg voor. Wat maakt dat dan zo bijzonder? Dat het alleen in Limburg voorkomt? Wat het Limburg wat de rest van Nederland niet heeft? Ja, vroeger ook was het een soort bierverbreid, maar ook heb ze maar in het uiterste zuiden van Limburg voor. Want dat is echt, de hazelmuis typisch een soort die gedijt in de overgangen tussen bos en grasland, zeg maar. Dus houtwallen, struik. Dus wat ze tegenwoordig ziet op heel veel plekken is, heb ze hier een bos. En dan heb ze een hele scherpe overgang naar het agrarisch gebied. Dus het bos heel op en dan hebben ze allemaal platte wei, zeg maar. Ja, en die beesten moeten ook struikgewassen vegetatie hebben, wat zeg maar, zich in kunnen verschuilen en wat is overgang vormt tussen het graslijn en het bos. Dus dat hebben ze eigenlijk vooral in Zuid-Limburg nog. Dit muisje weet dat het fantastisch is in Limburg. Gewoon van naar de volgende pleetjes even kijken. Ja, dat is een zwarte wouw. Dat is voor Nederland een hele zeldzame roofvogel eigenlijk. Dus ik heb eigenlijk vooral als doortrekrivier, maar sinds een paar jaar is er in de buurt van Maastricht ook pas succesvolle boetgevallen al geweest. 3 of 4 jaar op rij al. Maar wie komt dat dan? Dat er uiteindelijk dan toch het plekje naar Maastricht of naar Limburg vindt? Wat verandert er dan in de natuur? Dat ze toch uiteindelijk naar ons toe komen? Ja, ten eerste is het natuurlijk een belangrijke ontwikkeling is dat bijvoorbeeld tot er nou met pesticiden gestrooid wordt. Wat ze vroeger waardig zocht. Dat is met name bijvoorbeeld voor zo'n roofvogel natuurlijk heel belangrijk. Want die hadden vooral knaagdieren en ander klein grut wat vroeger vol zat met DDT en allemaal dat spul. Ja. Dus dat is waarom de zwarte wouw precies in Limburg is, bij Maastricht is neergestreken, is moeilijk te zeggen. Want dat is in principe een soort die in heel veel gebieden zou kunnen leven. Als er maar water in de buurt is. Hey, maar we hebben het over wilde beesten, wilde beesten in Limburg. Zijn ze ook gevaarlijk voor de mens? Sommige? Nee, eigenlijk niet. Dat ze met een beetje gezond verstand erop afgeven. Nee, het hebben ze in principe natuurlijk een adder bijvoorbeeld die in het Mijnweggebied voorkomt. Dat is natuurlijk een gifslang. Maar dat is als gezond verstand. Wat moet ik niet met ze doen? Nou, als ze bijvoorbeeld een adder bijvoorbeeld, als ze niet vastpakken, zo'n handje bijvoorbeeld. Want ja, dat haal je niet van en die zijn giftig. Dus, maar we hebben giftige slangen in Limburg? Ja, in Mijnweg heb ze adders. Ja, Limburg is dus echt wel wilder dan ik daar. Ja, en bijvoorbeeld met een wild zwijn is bijvoorbeeld ook een dier. Die zijn in principe niet agressief, maar als ze een zeug hebben met jongen, met biggen bijvoorbeeld, dan moet ze natuurlijk niet te dichtbij gaan staan. En, dan gaat het fout. Die beschermen jongen natuurlijk wel. Maar in principe vluchten ze alle beesten in principe die vluchten eerder van de minus dat ze aan zouden vallen. Ja, we hebben ook 2 foto's van toekomstige dieren. Want daar hebben ze ook gezegd van, goh, het kan zien dat uiteindelijk deze dieren in Limburg te zien zijn. Wat zien we? Dat zijn kraanvogels. Die zijn al geregeld te zien als ze op trek zijn. Dan komen ze heel druk langs Oost-Nederland, dan zouden de Limburgers naar het zuiden gaan of terug van het zuiden hier komen. Maar waarom zouden die uiteindelijk dan inderdaad bij ons kunnen aarden, leven? Die broeden bijvoorbeeld nog niet in Limburg, maar als je bijvoorbeeld de gebieden in de regio Weert hebt, bijvoorbeeld de Weerterbos, de Peel, de Banen, dat soort gebieden, dat zijn in principe ideale gebieden waar die dieren zouden kunnen broeden in de toekomst. Want die haaien van vochtige moerasgebieden, hoogveengebieden, dus dat zijn echt van die plaatsen waar ze die zou eens kunnen verwachten. Okay, maar het is natuurlijk wel een soort die heel makkelijk versteurd raakt. Dus
moest wel een beetje afstand met haar. Dat is Met nog gezond soms wel verstand, een zag probleem. ze juist. Ja, Hè? precies. We hebben er nog een. Ja, dat is de wolf natuurlijk, dat kent iedereen. Denk ze dat we deze dus in de toekomst gewoon tegenkomen? Dat is nog de vraag, maar in Duitsland bijvoorbeeld zijn ze wel bezig in een opmars richting het westen. Want met name in Oost-Duitsland, de regio Lausitz, daar is het aantal wolvenroedels verdubbeld het afgelopen jaar. Dus ze trekken ook langzaam uit het westwaarts. En als ze weten een wolf, dan kan bijvoorbeeld, als er op zoek is naar voedsel, kan in één nacht 50 kilometer afleggen. En als er op zoek is een nieuw territorium, nog veel meer. Kan er 100 kilometer op één nacht afleggen. Als het moet. En wat schat ze nu zo in? En wie lang zal het duren voordat er Esser naar Limburg komt? Voordat er hier is? Dat is moeilijk, dat kan in principe al volgende week voor de deur staan, maar het kan ook nog jaren duren, dat weet ze niet. Het is aan de wolf zelf of er zin heeft voor hier naartoe te komen of niet. En bij dieren is waarschijnlijk een wolf gezien voor eind vorig jaar. Dus. Ja, nou, ik heb ze het allemaal in een 20-delige reeks verwerkt. Waarom ben je daar eigenlijk mee begonnen met die reeks? Ja, het was een gezamenlijk initiatief van mij, van Dagblad Limburger en van Ark Natuurontwikkeling. En het doel was eigenlijk voor de mensen te laten zien van ja, kijk, hoeft niet altijd heel wijd weg te gaan voor mooie natuur te zien en voor bijzondere dieren te zien. Het kan in principe in de eigen provincie ook. Ja. En natuurlijk een bijkomend doel is om meer aandacht voor de natuur te vragen ook. Want denk je dat dat nodig is in Limburg? Dat we meer stilstaan biedt bewust met omgaan met onze natuur en met de dieren? Zeker wel. Het is toch wel eens mooi voor te koesteren wat ze hebben. En ook natuurlijk zeker met die soorten wat eventueel op komst zijn. Het is wel belangrijk dat ze er ook bepaalde overgangsgebieden en zogenaamde ecologische corridors van maken, zodat die dieren ook kunnen migreren. Er zijn natuurlijk nog veel barrières wat die tegenkomen, wegen en kanalen en allerlei. Maar dus ik zelf heb ik een enorme passie voor de dieren. Wie dik per week zit ze in de natuur? Wie lang per week ben je daarmee bezig? Dat is een beetje afhankelijk van hoeveel tijd je hebt natuurlijk. Want het zit natuurlijk ook vooral achter de computer. Maar is het niet zo dat er elke zondag zit ze met de verrekijker in op safari in Limburg? Meestal wel, ja. Ja, toch? Ja, door de week, als ik tijd heb, nog wel een stukje. Ja. Nou, mooi. Ja. Wat is voor dich dan het mooiste en het bijzonderste dier wat ze ooit gezien hebt? In Nederland of in Limburg? Limburg, ja. Dat is eigen provincie, wat te verhogen. Ja, natuurlijk. Ja, dat vind ik in principe heel moeilijk natuurlijk. Er zijn zoveel mooie. Ja, de andere blijf ik even de mooiste vinden. De meeste mensen houden niet van slangen, maar ik ben helemaal weg van. Nee, ik zou er ook niet zo blij met zijn. Maar ja, als ze maar op afstand blijven en als ze dan maar goed met hem gaan. Ja, sinds ze leeft ook van heel dichtbij, maar als ik handje op me heb, dan. Oké. Ik dan ook onderzoek nou een beetje in het kader van reptiele monitoring. Dus. Kennen de de reeks nog zien? Ja, die staat nog steeds op de website van Dagblad Limburg. Dat is nog steeds met filmpjes en alle artikelen staan er nog op, volgens mij. Dus. Oké, nou dat is mooi om te weten. En wilt je er meer informatie over, kunt je ook altijd terecht op www.tvl.nl. Frank, bedankt voor de toelichting. En misschien gaan we nog wel een schat van de Gwerre. Toch? Ja, net. Dankjewel.